Een oplossing voor het vraagstuk wateroverlast in Brokopondo zal een inspanning moeten zijn van de regering en de bewoners van het district. De bewoners die meer dan 2 maanden in water leven, kunnen niet alleen aan een oplossing werken. Sislan Dalen, bewoner van Brokopondo, geeft aan dat er voor een oplossing van het probleem de hulp van de regering nodig is. Het water dat in de afgelopen tijden meer dorpen in het district heeft getroffen, bemoeilijkt het dagelijks leven van de bewoners. Het grootste probleem zit Dalen in de verdere ontwikkeling van de kinderen. Ze zegt dat de kinderen van het district een grote achterstand hebben op onderwijs. Ik ga het ook niet zo goed doen. Ik ga het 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 niet zo goed doen. Dat de pikken voor de bakken voor we begin galantie gaan tangen. Vader zei je piwi voor de pikken voor Sagwasko. Ik niet district Brokopondo. Alle de district van Odua ben. Dat is van Odum Badi. En de karakter Lukui. Want alle de stoes aan de studie naar Buskone de Komoto. Nou, wat daar is, fotonomas tempoti de Owan. Henry Café, hoofdkapitein van New Lombe, die zeer verhit raakte in zijn toespraak. Is het niet mee eens dat het district niet de nodige aandacht krijgt van de regering. Hij wijst erop dat Brokopondo 70% tot 80% stroom levert voor Suriname en toch hebben zij in het district de slechtste stroomtoevoer. De bevolking van Brokopondo zal geen stroom meer betalen, zegt hij ferm. Nooit op profit en vast dan. Nooit wat fonds op het eten. Ik ben aan het voor als je dan die MQ vloeien terug in het district. Wie nou op bij stroom? Wie nou op bij het? Wie want het deal? Wie want het deal naar een regering? Pet aan een pet. Regering, sabi, dat we zelfs kijken rechter de voet aan traditioneel gezag. En dan nou, en te wat deal is sluit naar Buskondre. Met regering op zomaar betrek een traditionele zaak voor Buskondre, Asari. Vice-president Ronnie Brunswijk zegt dat er een oplossing zal komen voor de problemen die gepaard gaan met de overstroming. Hij gelooft dat met de ontwikkelingen van de afgelopen periode staatsolie in staat moet zijn een betere beheer van de dam door te voeren. Via controle wat er moet doen, daar. De vice-president zegt dat er een goede controle moet zijn zodat het water op tijd doorstroomt. Hij benadrukt dat de regering Santokki Brunswijk de lokale bevolking zal bijstaan in dit proces.